De Philharmonie Zuid-Nederland zet de traditie voort van de vastelavondconcerten. Een klassiek concert met een knipoog, schoene muziek, carnavalslagers en acts die voor hel te lachen zien. Regisseur Peter Nooten en dirigent Roger Niesse hebben een verrassend programma samengesteld rondom lokale vastelavondstradities. Presentator Wim Steinbusch, de zangers Gerald van Gemert en Rob Reiners en de Dancehall Reality nemen u mee op een muzikale reis door de carnaval. Op vrijdag 6 februari komen we weer naar het Munttheater in Weert, voor samen met de Rockstekers en Duo WM zorgen voor een onvergetelijke vastelavondsavond. Begin Eurocarnaval gehoord met het vastelavondsconcert van de Philharmonie Zuid-Nederland.